hier dwars door Mali getrokken en noem maar op. Hè. Dan kunnen ze van die grote Afrikaanse maskers tegen. En ja, ik heb alle maskers hoe dat hoest moeten uithalen, want dat houdt toch een erg slechte invloed op de kinderen. En hoor, die wordt er bang van. Ja, echt. Ja, goed, ik weet ook verteld heb, bijvoorbeeld ziektemaskers. Hè. Eén masker, aan de andere kant is het wit, aan de andere is het bruin. Maar als een Afrikaan wit wordt, dan is hij behoorlijk krank. Ja, wie duidelijk kan ze het hebben. Ja, ja. Maar we mogen ze niet zien? Nou, nee, ik ben nu gewoon even bezig. Oké, Ja? helder. Maar dat vriendinnetje, Ja? die woont hier ook hier? Ik heb sinds eigenlijk 5 jaar ken ik hem. Dat is ook een gans verhaal. Het is een Russisch meisje. Meisje, Ja, is ze jonger dan? ja, ze is behoorlijk jonger. Oké. Maar goed, het is eenmaal zo gekomen. Ik heb me er lang tegen verzet. Maar ja, ging niet anders. Hè? En Ze is ouder dan 18. ze is ouder dan 18. Hè? Maar ook wat jonger dan 30. Laten we het zo zeggen. Oké, nee, maar gezegd van het is een heel verhaal. Ja. Wie ziet je elkaar dan tegengekomen? Nou, dat vuurste woonhuis heb ik altijd verhuurd. En Waar nou die Duitse mensen in zitten? Ja, nu die Duitse mensen inzetten. Maar op een gegeven moment komt er een Russische dame wonen. Een meisje, wat al in Moskou een ganse conservatoriumopleiding had gevolgd. Oké. Papa had nogal wat geld, dus gist maar in Maastricht een jazzopleiding nog volgen. Ja, als dirigent, schrijver. Dat hebben we dus binnen een jaar ook afgemaakt. Maar dat meisje had die vriendin. En die zijn er eens een keer hier langsgekomen, bla bla bla, en zo. En destijds leefde die mam nog. Nou ja, zeg ik van, luister, ik moet lesgeven. Houd het wel even een beetje in de gaten. En bel me als er geen kies nodig is of weet ik wat. Want mam woonde bij je in? Ja, joh. Ah, oké. Dus ik moest ook een beetje een uitje op mam halen. Ja. En dat klikte goed? Ja, dat klinkt goed. Ja? Dus ja, op een gegeven moment is ze in Frankrijk geweest als au pair. Ja. Dus ja, in het weekend even de trein pakken, hier naartoe of omgekeerd. En ja, dan kreeg ze dus, ja, eigenlijk moet van haar zorgen. Nou, we hebben hem gevonden, hè? Hebben we hem gevonden? De filmster van de deuren. Wieso? Komt dat drukker op televisie dan? Dagelijks. Wat? Ja, kijk dan. Over die moorddenkingen af en toe. Nee, we kregen enorm interessante verhalen te Ja, horen maar dat van. is leuk. En waarom kennen de luien in het dorp? Ja jongens, moet ik zo allemaal vertellen. Ja, vroeger had ze hier nog een café, dus Ja. gans gutje van hier uit naar het café uitgesleept in de straat. Ja, jaren en jaren lang op en neer gerend. De hond wordt vaker ieder in het café dan ik. Ja. Dus hij wist ook al precies hoe ik naartoe wil. Ja. En ja, men komt nogal wat nu dan tegen. Oké. Jos is een beetje de alternatieven van de dorp. Van de goede kant. Hè. Ja, want volgens mij duid ik een vleeg kwaad. Nee. Nou. Ja, ook een lid en een mes in de hand. Ja, dat bedoel ik. Ik heb zo'n acteur gevonden. Goed. Maar, Ja? je wordt net aan het vertellen over de vriendin. Ja. Ja, dat merk je. Oké, dan moet ik dan zeggen van, oké, laat maar komen. Maar dat ging dus weer niet zo geweldig. Eerst met COVID, alles gesloten. Toen de oorlog. Nou, ik heb via de END van alles geprobeerd. Echt hoor. Om dat op een fatsoenlijke manier hier te krijgen. Ja, het is wel uiteindelijk gelukt. Hè? Gewoon 5 jaar had ik kans om hier de taal te leren, alles netjes te doen. Maar dat was dan ook zo wat de laatste die op zo'n manier hier naartoe kon komen. Wie had ze? Mira. Mira. Hm? En wanneer sprong de vonk over tussen Oke en Mira? Eigenlijk al langer. Ja? Maar ja goed, vuurt als je dan het papierwerk hebt geregeld via de IND, dat doet.
En dan moest het toch echt met de billen bloed. Hè? Salarisstroken, noem maar op. Hè? Want je stelt zich wel garant. Ja, ja. Maar je ziet gepensioneerd inmiddels. Ik ben gepensioneerd, dus daar is dus een vast inkomen. Er is, ik kan hier wonen, dus het is allemaal volkomen netjes geregeld. En waar is Mira nou? Mira is nu even werken in een keuken bij een Italiaans restaurant. Oeh, Ja, dus, ja. want... Daar ga ik nu heen. Oh, serieus? Hoi, hoi. Ja, is dat goed gekomen. En wie is de goeie man? Dat is meneer Naus, daar woont door en nog overal wat. En dat had jarenlang op een vrachtwagen, had zijn eigen bedrijf destijds daarachter groot gemaakt. En een jaar geleden is dat gefuseerd met een grotere firma. Dus daar vind ik nog wel goed hier. U vindt het nog wel goed hier. Ja, volgens mij had je goede zin. Ja. Nee, maar dat had Goede altijd zin in goed het zin. leven. Ja. Ja, maar is Mira een beetje culinair onderlegd dan? Dat ze in een restaurant werkt? Ja, het kookt hier lekker. Vooral vegetarisch. Maar oké, dan moet je me neerleggen. Van tijd tot tijd gewoon naar Orken toe. En dan kan ze gewoon een biefstukje bestellen. En dan hou ik me dan helemaal erin. En dan kom ik heel netjes naar hem toe. En dan zeg ik, godverdomme, die worteltjes die worden wel lekker. Dus En dan weet ik toch meteen hoe laat het is. Oh, oké. Oh, die kijkt dwars door heer wat Ja, dat ja. betreft. Ja, Maar met dus even in die, het bottert tussen oog. ja, kunt ze wel zeggen. Goh, wat. En soms explodeert dat wel eens een keer, maar ja, ik denk, hè? En dat is dan wederzijds temperament? Nou, dat had het temperamentje, dat wilst u niet weten. Oei. Als het kan exploderen, maar het is dan wel, nog zo een paar minuten is dat wel even weer helemaal weg. Hè? Is dat voor u niet vreemd om als Russische heet te zien? En dan, want als ik kijk naar, bijvoorbeeld als ik even een vergelijking maak naar het tennis, hè, Ja. dan geven Russische en Oekraïense tennissers elkaar geen hand Ja. naar de wedstrijd. Dus als ze zegt, ik kom uit Rusland, voor heel veel lui is dat dan al beladen. Hè? Ja. Terwijl, Maar dat speelt wel, het zegt ook altijd, ik ben geen Rus, ik ben een Tatar. Ah, Dus je ziet het ook al een beetje aan de ogen. oh, dus ze is een Oost-Russische. Ja, dus het had wel natuurlijk op scholen gezeten in Moskou en noem maar op. Hè, dus, maar officieel is het een Tatar. En dat had weinig te maken met Poetin of noem maar op. Ja, hè. die Tataren, dat worden toch dat hele stoere Ja. volk wat met stoere mannen op van die kleine paardjes en zo. Ja. Dus dan zit dat Tataars temperament zit erin. Ja, echt. En hebben de Tataren ook een eigen taal? Ze hebben een afgeleide, net zo goed als ze hebben Russisch kan je kennen, Ja. maar men had ook eigen talen door, zijn eigenlijk heel veel verschillende volkeren. En als het tussen Uchtwie vonkt, dan vloekt ze dan ook in het Tataars? Nee, Nee? dat kreeg ik het 50 uur in het Engels. Ah, oh, in het Engels? En, tegenwoordig steeds meer in het Nederlands. Oké, dus je kalt wel Nederlands tegen hem? Ja, godverdomme klootzak. Had ze dan weer opgepikt. Ja, veel vraag me erger soms dan af. onze Mitch kan het niet zien wat er nog gezag wordt. Ja. Als er even een bij in de buurt is. Ja, maar goed, het zij zo. Hè? Maar wat leuk dat je op oogleeftijd, Ja, dat het toch nog. dat er zo'n jong elan in die leven komt. Ik heb het nog lang tegen gehoord. Van, ja, zo is nou- Waarom heb je het tegengehouden? Ja, dan denk je toch van, ja, godverdorie. Wat zullen de lui wel niet denken? Eigenlijk ook. Maar ik ben ruim denk ik genoeg om te denken van, ja, maar wat gebeurt nu als ik over 10 jaar ben? Hè? Ken ik immers, dat zo jong is, dat aandoen? Ja?
En ja, dan hebben ze toch twijfels. Hè? Wat zit ze erover? Het zit, Jos, goed van dich en het komt goed. Dat zei het dus niet in het Limburgs, want maar in het Engels zei het dat en ja, kloor. Hè? Goh. Dus, maar het wordt niet gemakkelijk om je mis. Het had een jaar geduurd met de IND heen en weer. Ik ben naar Zertegem-Bos gegaan, een gans video-interview. Maar dan ook echt controleren of ik zo iemand al 3-4 jaar ken. En op een gegeven moment, ja, hoe zit je dan hier met de auto? Hoe lang had je de auto? Dat heb ik al meer dan 20 jaar. Even uitchecken, hoe is het aan de andere kant? Wat is de kleur van de auto? Wat voor een merk? Ja. Ja. Echt tot in de kleinste details wordt alles precies nagevolgd of ze elkaar ook wel kent. Niet vuur. Ja, er zijn namelijk ook dames of heren die zeggen van laat ze voor ons even komen, zo'n neertje. Ja, en dan verdwijnt ze ergens in een bepaald circuit en dat willen ze dus niet hebben. Dus je kunt echt puntsgewijs alles na hoe mensen op een gegeven moment vandaan komen, of dat ook daadwerkelijk een relatie is die al langer bestaat enzovoort. Dus ja. Nou, als er zoveel over is voor een dame, dan moet het liefde wel wederzijds zijn in dit geval.